gezellig dat jullie kijken naar Funparks. Mijn naam is Fenna. In deze aflevering gaan wij het hebben over de geschiedenis van Bobbejaanland. En ook hebben we in deze aflevering iemand te gast. Welkom Sanne. Zou je jezelf even kort kunnen voorstellen? Hallo, mijn naam is Sanne. Ik ben 34 jaar en ik woon in Oudenbosch. Heel erg bedankt Fenna dat ik hier mag zijn vandaag. Laten we maar heel snel beginnen met deze aflevering. Bobbejaanland is een pretpark in Lichtaart, gelegen tussen de Herentals en Castellet in België. En is vernoemd naar zijn oprichter Bobbejaans Schoepen. Het pretpark is gelegen in een moerasgebied in de vallei van de Kleine Neten. Het pretpark telt in totaal 50 attracties, 1 dark ride en 8 achtbanen. Wij beginnen met een klein stukje terug in de tijd. Bobbejaanland is ontstaan vanuit de muzikale carrière van zanger en gitarist Bobbejaans Schoepen, die na 15 jaar internationale tournee een vaste stek zocht. In 1959 kocht hij in het Kempische dorp Lichtaart, Castellet, een moerasachtig domein van 30 hectare, genaamd Het Abroek. De buurt verklaarde hem haast voor gek, toen bleek welke plannen hij mee had. Hij liet het terrein uitbaggeren en bouwde er een theaterzaal met 1200 plaatsen en legde een zwemvijver aan met 2,2 kilometer strand ernaast. Op 31 december 1961 werd het park officieel geopend door Bobbejaans Schoepen hemzelf en zijn vrouw José Jonge. De naam Bobbejaanland werd bedacht door zijn manager Jacques Kluger. Centraal in het jonge Bobbejaanland stond waterpret, Texas-treinen, monorails en carousels. Maar vooral show. Tot het midden van de jaren 70 was het park in feite een variétécentrum. Met elke dag een reeks voorstellingen van telkens 1,5 uur. Tot midden jaren 70 waren de zwemvijvers en stranden de centrale attractie. Middelgrote attracties als de paardenmolen en de rode monorail vormden de aanzet tot het pretpark dat er vanaf 1975 ontstond. Fantasieland-eigenaar Gottlieb Luffelhart kwam er een eerste grote attractie: het Spookhuis. De dark ride werd na een testjaar vervangen door het Reuzenrad. Begin jaren 80 was Bobbejaans Schoepen nog steeds een podiumbeest, dat in het hoogseizoen dagelijks 3 tot 5 optredens van telkens 45 minuten per dag gaf. Medio jaren 80 werden de variété-shows gebalder en afgestemd op het steeds internationaler publiek. In het attractiepark domineerde inmiddels de variété. Bobbejaans Schoepen bleef toch doorzingen. Zij het met meer gebalde shows die onvermijdelijk ten prooi vielen aan de routine van het attractiepark. Het park had ook een windmolen. Weet jij daar iets over te vertellen, Sanne? Jazeker, Fenna. In 2001 werd een 90 meter hoge windmolen gebouwd in opdracht van IVK, Electrabel. En werd aangesloten op het gewone elektriciteitsnet. In tegenstelling wat vele mensen dachten, levert de molen geen directe energie aan Bobbejaanland. Deze blikvanger werd in 2017 afgebroken en is naar Oekraïne verplaatst. De meest apart gethematiseerde achtbaan van het park is en was This, gebouwd door Morale Rides. En geopend op 9 april 2011 van het model Spinning Coaster SC3000. De bouwer wordt ook wel Morale Rides genoemd.
Deze exacte clone staat onder andere in Parque de Atracciones in Madrid als Taratula. Deze heeft een naamsverandering ondergaan sinds 2016 als Nagabe en heeft de baan een reteaming gekregen. El Rio Bobbejaanland is gebouwd door Hafema, geopend in 2000 en heeft een baanlengte van 320 meter en een hoogte van 10 meter. Overigens is Hafema dezelfde rapperbouw als Django River in Toverland en River Quest in Fantasialand. En zo nog vele andere rapid rivers over de hele wereld. El Rio had in het begin een uniek baanelement. Je werd opgetakeld door een reuzenrad en je gleed aan een metjeboot van een glijbaan af. Dit rad is in 2002 buiten gebruik gesteld. Mooi gezegd, SPNO, Standing But Not Operating. Oftewel, het staat er, maar het wordt niet gebruikt. Later is het hele rad alsnog volledig afgebroken. Het rad had een hoogte van 10 meter en kampte met technische problemen. En evacuaties waren niet eenvoudig. Bovendien had het rad een negatieve invloed op de capaciteit van de attractie. Dit was de enige rapid river ooit met een reuzenrad. Sanne, ik wil je heel erg bedanken voor het meedoen. Graag gedaan, Fenna. Ik vond het echt superleuk om te doen. Vonden jullie dit nou een leuke video? Vergeet niet te abonneren, te liken, een leuke comment achter te laten en het belletje te drukken, want dan missen jullie helemaal niks. Tot de volgende keer. Bye bye.